Wel, goedenavond onze kijkers. Welkom bij onze interview van vandaag. We zitten vanavond samen met mevrouw Rutmila Cecilia van Stichting Zorgcocoon. We hebben haar al een keertje bij ons gehad op bezoek. Ze heeft ons helemaal verteld over hun project voor de ouderen in Nederland. Voornamelijk de allochtone ouderen, Antillianen en ouderen uit het Caribisch gebied. Nou, we zijn intussen ongeveer 1,5 jaar verder en Stichting Zorgcocoon is ook gegroeid gedurende die 1,5 jaar en daar gaan we het een beetje vanavond over hebben. Mevrouw Rutmila, welkom bij ons. Ja, dankjewel voor deze gelegenheid dat ik hier voor de tweede keer mag zijn. Zo, en zoals ik daarnet al zei, Stichting Zorgcocoon is gegroeid. Zeker. We hebben al een dagverblijf. Klopt, inderdaad, voor onze ouderen. Het is namelijk zo, we zijn vorig jaar in december 2009 zijn we gestart met een ontmoetingsproject voor onze ouderen. En het wordt heel goed bezocht, moet ik zeggen. We hebben op dit moment van gemiddeld 15 à 40 ongeveer. En is dat elke dag? 3 dagen in de week. Dat is dinsdag, donderdag en zaterdag. En wat wordt er allemaal gedaan met de ouderen? Nou, dan doen we hele leuke activiteiten. Ten eerste moet ik zeggen, met name de Nederlandse taallessen. Dus de stichting heeft ook een intentieverklaring met de Alveda College. En daar krijgen de mensen inburgeringcursus, wat heel belangrijk is. En in het kader van de zelfredzaamheid dat mensen leren van hoe ze de weg kunnen vinden in de maatschappij. Dus ze krijgen dinsdag Nederlandse taallessen, donderdag computerles. Want het is heel belangrijk dat zij de digitale weg leren. Hè? Ja. Als ze informatie moeten zoeken over die voorziening of dergelijke. En dan zaterdag ook hetzelfde. Maar daarbij doen ze ook op de dinsdagochtend eerst wat creativiteit, handenarbeid. Dan hebben we een docent die zich bezighoudt met de activiteit. En daarbij doen wij ook leuke dingen met de mensen. Een dagje uit, naar de dierentuin. Zoals de vorige keer zijn ze geweest naar de Prinsjesdag bijvoorbeeld. En worden de mensen opgehaald thuis en daar naartoe gebracht? Of moeten ze op hun eigen houtje daar naartoe? Nou, het is namelijk zo dat de mensen, een groot deel van hen, maken gebruik van vervoer op maat. En sommigen zijn nog mobiel genoeg, die komen met openbaar vervoer. En bij sommigen haal ik persoonlijk op, maar dat is omdat het in mijn route zit. En het zijn alleen maar allochtonen? Het is, ja, zeg gewoon de mengelmoes, hè, de Nederlanders, Caribische Nederlanders. We hebben mensen van de boveneilanden, wat ik zei, en benedenwezen. Dus het is het hele Caribisch. Zelf in Santo Domingo hebben wij mensen, dus we hebben Arubanen. Misschien wilt u een beetje voor de Spaans sprekende Caribisch gebied een beetje vertellen over die dagopvang. Una pasadilla. Sí, claro, puedo explicar. Nosotros tenemos un pasadilla para los caribenses, para las personas de las Antillas, bueno, de Aruba y de Santo Domingo, de Venezuela, Colombia. Tenemos gente que vienen y bueno, estamos 3 días a la semana, los martes y los jueves y los sábados de 10 de 3 horas. Y bueno, la gente reciben ahí un curso de integración que es muy importante y también curso de computadora. Aparte de esos cursos, ¿hacen otras cosas para recreación? Sí, hacemos recreación. Eso son los martes por la mañana. Como decimos, tenemos una profesora de actividad de 10 a 12. Hacemos actividad, por ejemplo, bordar, hacer cosas muy lindas, manuales, claro. Y también, bueno, de ahí, bueno, cuando lo hacen, cosas muy bellas hacen. Y bueno, también a las 12 la comida criolla, que es muy importante. Por ejemplo, la comida criolla, la comida antillana y también las arepas, que es muy delicioso también, la habichuela negra. También
Y bueno, también paseos también con el bus, ¿eh? Un paseo al zoológico, un paseo, bueno, aquí en Holanda, nosotros otra vez fuimos a Beverwijk también, que es muy importante. Así podemos también... Salen también fuera de Rotterdam. Salimos también fuera de Rotterdam, ¿eh? Alquilamos un bus y la gente puede ir a pasear y para conocer un poco Holanda. Nu gaan we weer verder in het Nederlands. Want we hebben nog veel meer te vertellen, toch? Ja, inderdaad. Er is heel veel gebeurd. Hè? Ik heb verteld dat wij de dagopvang hebben. We visiteren 3 dagen in de week. En de samenwerking met Laura is heel veel succesvol. Ook in andere natuurlijke organisaties. We zijn bezig om over een paar jaar, in 2012 of 2013, dat we een nieuwe pand hebben. Daar zijn ze bezig met de bouw. En om een groep te realiseren voor Antillianen. Inmiddels hebben we wel in het pand wel enkele Antillianen wonen. Die wonen wel gestippeld in het verzorgingshuis. Omdat ja, de een andere die dementerend is, die moet in een gesloten ruimte. En de andere die kan wat, heeft meer vrijheid. En wat gaan we allemaal doen de 29e? Nou, het is zo dat ik in de periode dat ik... We zeggen de 29e, we hebben het over 29 oktober. Ja, zeker, dat klopt, 29 oktober. Nou, in de loop der tijd is gebleken dat we zien dat er mensen heel veel behoefte heeft aan informatie. De Nederlandse Caribiën die lopen met een informatieachterstand. Mensen weten vaak de weg niet naar de instantie. In samenwerking met de promotor, de heer Moreno Fabias, gaan we informatie maken. Je zou kunnen noemen een soort info-entertainmentavond. Daar komen mensen van de welzijnorganisaties, zoals de sociale dienst, de kredietbank. Nog meer van de huisvesting, want dat zijn ook problemen natuurlijk. Mensen willen weten van nou, hoe kom ik aan merken een goede woning, vooral als ik behoevend ben. En het wordt toegewijd aan onze oudere mensen. Mensen vanaf 55 zijn van harte welkom voor de informatie. Daarbij kunnen ze genieten van een hele warme buffet. Heerlijk. En nou, het is namelijk zo dat we proberen te werken met informatiefolders. We zullen een informatiemarkt hebben waar ze informatie kunnen vinden. Ook met panels, gesprekken. Want we willen de groepjes ook kleiner maken. Dat mensen als ze vragen hebben bijvoorbeeld over de financiën, over de gezondheid. Maar over, noem maar op, de PGB, de terugkeer naar Curaçao. En het gebeurt allemaal de 29e? Het gebeurt allemaal de 29e. Dat klopt. Samen met een culturele show? Samen met de culturele, inderdaad, show, folklorische show, een dans, een cabaret, nou van alles en nog wat. Het programma is het zo dat wij, de inloop is 5:30, we beginnen. En 6 uur is er een gelegenheid dat mensen een warme buffet nuttigen met onze beroemde tv-kok. En daar om 7 uur begint het programma echt officieel. En daarna is het zo dat tot 22 uur, dus 10 uur, dan is het afgelopen. Dat het grote feest gaat beginnen dan met de beroemdheden, beroemde bands. Zoals Romeo Heijer, Harry Zimmerman, Papa Zimmerman en Babaloo. En dat wordt een hele spetterende dag of avond. Dus mensen zijn heel erg enthousiast. Dat is eigenlijk datgene wat wij aan onze ouderen willen meegeven, dat ze kunnen genieten. Ik moet wel zeggen dat het wel kosten verbonden zijn. Mensen moeten niet denken dat het kosteloos is. Het is dan wel zo omdat er zitten kosten gemoeid met de zaal. Dat er wordt gevraagd €20. En voordat mensen die minder geld hebben, kunnen ze mee bellen. En dan kunnen we kijken voor een regeling. Wordt dit gehouden? Het wordt gehouden in Doelary. En dat is over Schiesenweg nummer 25. Daar verschijnt het onder. Dan kunnen jullie mensen lezen. En dezelfde telefoonnummer van daarnet, kan iemand bellen? Dan kunnen we bellen, inderdaad. Er wordt 2 nummers gegeven. Dus van de promotor en met persoonlijk, dan kunnen ze mij bellen voor meer informatie. Wilt u nog een uitnodiging doen aan deze mensen? Zeker, ik wil ze uitnodigen. Nou ja, goed, de Caverdianen, Surinamers, mensen uit Santo Domingo, Venezuela, Colombia. De hele Caribische eilanden voor die dag om te komen. Want dat is een heel belangrijk informatieve avond. Dit mogen jullie niet missen. Dat jullie krijgen van alles te horen. Hoe dat zit met de gezondheid, over de financiën, over de huisvesting, individuele voorzieningen, sociale voorzieningen. Alle voorzieningen of alle informatie zullen jullie die avond te horen krijgen. Nou, mevrouw Rutmila, hartstikke bedankt.
En we zullen Dankjewel. zeggen tot volgende week, want we hebben nog meer te bespreken.